Hey, Poppy. Wat ben ik nou? Ligt in mijn onderbroek. Mama, je broeken gepikt. Nee? Mama, je broeken gepikt. Komt er net trouwens iemand aan de deur, of niet? Nee. Femke, kijk eens naar mij. Hey, Dat Poppytje. is ook leuk. Femke. Nee, jij blijft er interessant uit. Femke. Ga je nog liggen? Liggen, liggen, liggen. Ja, het is ook wel een beetje klaar, hè?